eigenlijk niet doen. Wilt je me nemen? Ik bemoei me erop. Oh ja. Loes, wat kun je opbouw van de Eik hier doen? Zoals gewend, het geen idee. Geweldige connecties bij de burgemeesters. En normaal, dat zit hier de burgemeester, Cox. Maar ja, zoals gewend is Cox tijdens vertrokken. En we rijden ook in de team. Nu wil ik niet zeggen dat ik ook de burgemeester ben. Maar ik ben wel één ding wat die twee ook zijn van u. En een fan. En die twee die zijn niet zo'n grote fan als ik. En daarvoor wil ik me even het anders aandoen. Dan lig ik meer op een fan van geen idee. Take off your hip. Het wordt stripback, maar het duurt geen lang omdat ik het over heb. Dit is eigenlijk een ketting van de dingen, maar die doen we nu andersom om. Dan ben ik toch een klein beetje een burgemeester. En dan ben ik de burgemeester van de Eik. Hoe vind je dat dan? En waarom denk ik dat ik hier ben gekomen? Ik ben hier gekomen omdat je 2 jubilarissen hebt. En die hebben een schitterend jubilaris. Die zit 3 keer 11 jaar erbij. En dat is een hele lange tijd. En wie geen idee is opgericht in 88. Een paar jaar daarna zijn ze al erbij gekomen. Heb ik goed gerekend. Dus dat is een hele lange tijd. En het leuke is, en daarom heb ik die patjo van Jong Nederland, geen idee is ontstaan, maar er waren heel veel Jong Nederlanders bij. En die twee wat nu daar staan, dat zijn ook allebei Jong Nederlanders. En daar hebben ze ook gesproken van dit, maar daar gaan we nu niet over hebben. Dan kom ik daar nog heel erg op terug. We gaan er nu ook over, geen idee. Ik hoop zeer dat hier geen bibi komt zo. Applaus! Mensen, hier staan 2 geweldige mensen. Als je dat maar weet. Ik ken ze heel goed. Hem ken ik al heel langer als haar. Maar sie is een duizendpoot. En sie is een geweldige meid. En dat mag gerust wel gezegd worden, als ze zoveel voor de vereniging deed, geen idee, en Sandra, dan mocht ze dat best gezegd krijgen. Als we het allemaal gaan opnemen, wat die meedeed, die schminken, die maakt borden, die maakt bordjes op de tafel, die is gewoon geweldig. En dan daarbij heb ik gehoord, ik heb niet zoveel verstand van muziek, maar ik heb gehoord dat ze ook nog de beste schietrompetter is van ganz Limburg. Ja, Loesa, als zaken harmonie, van gelijk,
op de Limburgse kampioenschap in Veerduurs. Dat moet ze goed zien! Dat moet ze goed zien! Dat moet ze goed zien! Wat dacht je toch of niet? En als ze dan zo'n instrument kunnen spelen, ja, dat zullen we alleen maar met. Ga ik even naar Peter. Peter ken ik al niet als zo groot wordt. Dan worden we hier in Nederland. Ook daar heeft er zijn sporen verdeeld. Maar ook heb je geen idee, heeft er zijn sporen verdeeld. Peter is een man, heb ik gehoord. We moeten het podium staan. Hallo jongens, we gaan eerst eens kijken of het veilig is. En Peter is een van de veiligheid. En Peter is een van orde en netheid. Peter, je bent een geweldige jongen. Pionier omhoog, zeker hier heb je geen idee. En door jong, proficiat met die 33-jarige levensop van geen idee. Ja. Ik zou nu Bobby willen vragen voor de geschenken te geven. Met de kost. Die mag er even goed pakken. En ondertussen tot die dat ze in Oeden pakken. Ik heb nog ook mijn assistenten metgenomen. Die geef ik te helpen. Leontien, laat ons even een puntje. Ja, Leontien zei tegen mij, ja, ik wil je wel helpen. Maar dat werkt niet. Leontien, ik wil niet naar nog! Leontien zei, ik wil je wel helpen. Maar dat werkt precies mooi. En dan kom je precies in zweten. Ik zeg, dat is geen enkel probleem. Ik heb een denkbeeld, ik noem die stap maar met. Ik heb ze tot de zweet met aanvegen. Leontien, laat hem maar zien. Nee, dit moet dan maar man. Dan moet je taakjes twee aanvegen als ik gewerkt heb. Kom eens, ik heb het even voor. Ja, steek even Sandra dat veld op, Leontien. Chica. Ja, ik mag het niet op zien, ik heb het goed. Maak ik op het zien. En nog maar aan, dat is geen heel. Wat heb jij dan? Wil je 10 euro schrijven? En dan weer? Met rode bogen. Waarom? Ik weet niet hoe die andere was. Niet te goed. Spelen of niet? Dat is Ja. Oké, Peter, en ook zijn onderscheiding opgestoken gekregen. We horen nog allebei het oorkolonie. Alsjeblieft. Alsjeblieft. En Leontien. Ja. Heb je dan nog Leontien is terug. Ja. En omdat ze nu toch iets van willen we gebruik maken om u ook te feliciteren. Dank u wel. Oké. Voor een kort intermezzo. En ik hoop dat dat jou het niet zou zeggen op nummer 44. Ja. Dan blijft het maar even staan, Peter, het zal we gaan eerst
de Ekel-burgemeester bedanken samen met zijn charmante en geweldige assistenten die de weg hebben gevonden 3 keer naar links en de 4e keer ook. Gans van het centrum van de Lintjeuvelaar voor de Amstelveen-tijd. Mag ik een applaus voor onze burgemeester dan en zijn assistenten Leontien. Hannes, en deze tuin is geen geluid. Ik weet niet of dat goed is voor de muziek. Peter en San, blijf even staan, want we hebben nog het vurig. Ja, San, we hebben gehoord dat zo ontzettend goed best in spuiten. Met verf. En normaal vragen we dich immer om voor werden ook, als er gaat door is, een bord te maken. Maar om dich nu te vragen, wil ze dat voor zichzelf en voor Peter doen? Dat ging niet. Nou, de zus dat voor Roy en Geef hebben gevraagd om het te maken en die is er. Een kniep. Oh nee, afgekijkt. Nee, we hebben een geweldige kunstenaar gevonden speciaal voor u. Het bord van dit carnavalseizoen 2024-2024 heeft gemaakt. Dit gaat voor op de wagen, dit gaat hier aan de moer, overal waar we hier zien, met geen idee zal dat bord ook zijn. Hoor ik, tromgeroffel. Voor het bord van Peter en Sander! Het zit hem in de details natuurlijk, er zit een taart op en in het midden ook nog één. Rechts in een brandblusser en daarna hebben we zo'n rood apparaat en iedereen schief gebouwd, dus dat komt helemaal goed. Nee, brandblusser daar gekeurd, dat zit geen helm op. Ja, maar daar bedoelt ze, hè? Nee. Ja. Heel leuk man. Ga je de hele tuin zwart maken? Ah, ik heb een stift. Jongens, dit is speciaal voor u. Zo langzaam beschikbaar muziek gaan draaien, een beetje gaan dansen, ons verdig maken voor een geweldig treffen. We zijn trots op dat hier vandaag in het stralende middelpunt staan. Niet alleen dankzij Peter en Sandra in het stralende middelpunt. We gaan een geweldig treffen hebben vandaag. Zoals gezien is de tent fantastisch versierd met alles wat ik hier geef in het Blacklight. Complimenten aan het team, ook onder leiding van Peter en Dave, allemaal in iedereen die hier het metgedragen. Hannes alvast bedankt voor die medewerking. Vanaf half gaat het los, dan komen de kapetten binnenlopen. Een fantastisch, geweldig treffen gewünscht en tot later.